Welkom bij deze nieuwe video. Leuk dat je kijkt. Vandaag zit ik aan boord bij Eddy de Mabel. Eddy is al een hele poos lid van het Spro-team. En Eddy staat vooral bekend vanwege zijn trollende visserij op de rivieren. En dat trucje, dat gaan we vandaag bij hem proberen af te kijken. Hey Eddy, kun je eens vertellen, wat gaan we doen vandaag? Wat zijn de plannen? We gaan trollen met cranks en proberen om vis te zoeken. Hier, meteen beet. De bedoeling is om bazen, snoekbaars, alles wat er op de IJssel zwemt proberen te vangen, zoals roofvlei, winden, meerval. Maar ja, je weet nooit wat je gaat vangen op een rivier. En in dit geval een mooie baas. Mooie baas. Op de inmiddels wel bekende Ikuru crank. Ik zet hem meteen weer terug. Je zegt de welbekende Ikuru crank, want dat is voor jou natuurlijk heel vanzelfsprekend. Ja, ik vis al jaren met deze plug, dus ja, voor mij is het vanzelfsprekend. Maar die plug die loopt ongeveer tot 4 meter. De plug is niet te groot en niet te klein. Je kunt de bazen mee vangen. Je kunt de baasjes van 10 centimeter mee vangen, maar je kunt er ook een meerval van 1,5 meter of zo aan vangen, wat ook wel eens een enkele keer gebeurt. Ik gooi hem erin. Deze hengel zet ik in de steun. Die laat ik iets ondieper lopen, een beetje langs het kantje. Ik probeer boven 2-3 meter water te varen. En mijn handhengel die kan ik dan ietsjes dieper laten lopen, omdat ik dichter onder de boord vis. Op de steunhengel heb ik de Ikuru crank hangen en op de handhengel heb ik de Fat Iris. Die loopt ook ongeveer 3 meter diep, dus die kan ik hier nu dicht boven de bodem vissen. Ik kan aan de wervelingen voelen dat ik dicht boven de bodem zit nu. Hoe voel je dat dan? Als je in de bovenste laag vist, dan voel je gewoon de stroming van de rivier. En als je boven de bodem zit, dan heb je wervelingen en dan voel je echt de keerstroming, kun je voelen aan de hengel. En het is altijd zoeken waar de vis zit. Soms zitten ze in de volle stroming op de strekdam, langs de strekdam. En soms liggen ze lekker uit de stroming tussen de kribben, dus het is altijd zoeken. Het is niet veel, maar elke keer zit er telkens een klein beetje van het gras zit er aan de lijn. Dat loopt langs de lijn naar beneden tot aan de onderlijn. Of op de plug. Dus trollen is helemaal niet zo luie visserij als mensen zeggen. Nee, degene die dat zegt, moet maar eens een keer een dagje meegaan. Die kan zien dat je er wel druk mee bent. En zeker als je met 2 hengels vist. Het is vissen met 2 hengels, sturen en een hengel in de hand. Dus je hebt beide handen vol. Ja, want ik zie dat jij met een steunhengel en een handhengel vist. Kies je dan ook nog voor andere soorten kunsthaas aan de steun of aan de handhengel? Vaak wel. Soms een felle kleur en soms een natuurlijke kleur. Maar het liefst pluggen met contrast. En je bedoelt dan contrast als in gewoon een donker en wit op één kleur of zo? Gele plug met zwarte strepen of ja, zilverkleur met strepen, baaskleur of zo. Als er maar verschil tussen licht en donker. Juist, oké. Als ze de lichte kleur niet zien, dan zien ze de donkere kleur misschien wel goed. Ja, oké, ja. Dus jij bent niet zozeer uitgesproken voorstander van natuurlijk of fel, zolang er maar contrast op zit. Ik vis heel mijn leven al bijna met kunsthaas, maar het is nooit zeker of kleur effectief heeft. Maar in iets gekleurd water heb ik toch liever contrastkleuren. We gaan nu even tussen de kribben proberen. Ongeveer 3 meter diep onder de boord. Als het oploopt, dan haal ik de hengel omhoog, top omhoog. En wordt het weer dieper, dan doe ik de top weer naar beneden. Het zou mooi zijn als we vandaag ook nog een winden, meerval of een roofvlei kunnen vangen. Ja, kom meteen een harde beet. Dat was een harde aanbeet, ik weet niet wat het is, maar... Ja, je had het over een winden, een roofvlei of een meerval, zei je, ja, hè? en meteen vliegt de hengel dubbel. Wat denk je dat het is? Een mooie grote roofvlei. Zo gaaf, man. Een mooie roofvlei. Ik heb 2 schepnetten bij me.
Ik hoop dat deze groot genoeg is, anders dan pakken we het andere net. Maar hij zit erin. Oh. Dat was een keiharde aanbeet. Kijk. Dit is een gemiddeld formaat roofblij hier op de rivier. Mooie vissen. Prachtig. De onderlip is iets langer dan de bovenlip. Meestal mooie zwarte streepjes achter in de staart. Prachtige snelle vissen. Ik zal hem snel terugzetten. Oh, weg is die al. Weer één. Nou, volgende ronde. Ik zie wel lucht erachter rijden. Ik voel een drupje aankomen. Ja, ik mag toch hopen dat het droog blijft, of niet? We hebben de opnames maar eventjes gestaakt, want wat een pet weer, joh. Kijk eens aan op de vet iris. Leuk. Hey Eddie, en wat vind jij nou het mooiste aan dat vissen zo op deze manier? De aanbeten, de snelheid van de vissen. En zo heb je 5 beten in een kwartier of zo. Je weet nooit op een rivier wat er gaat gebeuren. En als je ergens een aanbeet krijgt, ga je dan terug en ga je dan nog een keer over dat plekje heen? Of? Op stilstaand water wel, maar hier op de rivier met stromend water, de vis heeft toch geen tijd van denken. Meestal is het pakken of de aas is weg. Dus meestal vaar ik er maar 1 keer overheen. Als ik verschillende beten heb gemist of zo, dan willen we nog eens een keer teruggaan en nog eens een keer opnieuw proberen. Hey, en ben jij nou nog van het veel wisselen van kunsthaas tijdens het trollen? Of? Wat ik straks al zei, ik wil wel eens proberen met of kunsthaas met veel contrast, felle kleuren of natuurlijke kleuren. Maar het belangrijkste is de juiste diepte. Ja. Als het water 4 meter diep is, dan moet je gewoon zorgen dat je op 3,5 meter of zo, 3,5 meter diepte vist. Nou, het mooiste is een 1,5 meter boven de bodem. De meeste vis ligt tegen de bodem aan. En qua snelheid? We gaan nu tegen de stroming in. De stroming is ongeveer 5 km per uur. Dus ik vaar nu ongeveer met 3 tot 4 km per uur stroomopwaarts. En op stilstaand water zou je dan ongeveer 5 km per uur gaan dus? Stilstaand water is meestal ongeveer 5 km per uur, 4 tot 5 km per uur. Ja. Ook afhankelijk van het kunsthaas heb je pluggen, korte plugjes met een snelle actie of langere pluggen die rustig slaan. En als je nou een top 3, jouw top 3 trollkunsthaas voor op de rivier zou mogen noemen, wat zou je top 3 zijn? Voor ondiep water, vlak langs het kantje, de kleine pikefightertjes. En ja, deze 2. En dit is ook een favoriete kleur van mij. Ook veel contrast, geel ruggetje, wit buikje, zwarte strepen op de rug. Zeker wanneer het water iets gekleurd is, super plug. Er een goede rammelaar erin. Dit zijn mooie kleuren voor ietsjes gekleurd water. En zeker die grote, hier zit een flinke rammel zit erin. Ook mooi voor de meerval. Groot oog valt goed op. Deze, die grote, wil ook wel naar beneden. Die trek je zo naar 4-5 meter, is geen probleem aan de juiste lijndikte. Wel iets zwaarder hengel, met ongeveer 1800ste dineema, dan is deze goed te vissen. Want wat vis je nu aan de hengel waar je nu mee vist? Hoe dik vis je de lijn? Ik heb nu deze 5 centimeter eraan met 1300ste dineema. Deze hengel is 1,90 meter en 10 tot 28 gram. Goede slip is ook belangrijk. En zoals ik al zei, je kunt een kleine baas vangen op dat plugje. Of hetzelfde geldt ook een dikke snoek of een grote snoekbaas of een dikke meerval. En dan moet het materiaal goed op elkaar afgestemd zijn. En zijn er verder nog eigenschappen die je belangrijk vindt bij het trollen van de hengel? Ja, liefst een beetje pittig onderin. Dus een harde hengel onderin en in de top iets zachter. Op die dineema zit geen rek op en je moet toch de schokken op kunnen vangen van een vis. En je moet elke aanbeet goed kunnen voelen.
een kleine baas. De bazen willen wel vandaag. Ook met de veteiers 6 centimeter CR. Die zijn er ondiep voor ondiep water en voor diepduikend. Diep water. Hij mag weer terug, hè? Ja, hij mag terug hoor. Hey, en hoe bepaal je nou wanneer je plugje diep genoeg zit? Hoe weet je dat? Ja, op een gegeven moment is dat gewoon routine. Gooi de plug er 10 meter achter. Je kunt zien aan de hoek van de lijn ongeveer hoe diep dat hij loopt. En als ik op de dieptemeter zie dat hij op begint te lopen van de 4 naar de 3 meter en ik tik een keer over de bodem, ja, dan weet ik gewoon dat ik in ieder geval 3 meter diep zit. Het is al wat later op de avond, dus ze beginnen wat moeilijker te doen. Aanbeten wat minder. Dus ik denk dat we er zo mee stappen. Nog een half uurtje, hè? Voor die ene bonusvis. Oké, gaan we doen. En meerval, oké? Zo, we zijn alweer terug in de haven. Het begon een beetje te regenen en de vis wilde helaas niet meer buiten. Maar Bijna donker. En bijna donker inderdaad. Maar we hebben wel een hele mooie en leerzame dag gehad met een paar mooie vissen erbij. En zoals je van Spreu gewend bent, zit er weer een leuke winactie in deze video. Jullie kunnen een selectie van Eddy zijn favoriete trollkunstaas winnen. Het enige wat je hoeft te doen om kans te maken op zo'n pakketje met kunstaas is deze video liken, jezelf abonneren op dit YouTube kanaal en laat eventjes een commentaar achter hieronder waarin je aangeeft wat jij met dat gewonnen pakketje zou gaan doen. Vinden we leuk om te horen, we zijn benieuwd naar de reacties. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!